Hij leidt erbij alsof er niet van huiswest had. Maar deze boerre van 8 maanden oud had van het weekend een heel avontuur belibben. Sneuntejoen krijgen Tamara en Adrie de Jong, de baasjes van Teun, een verrassend telefoontje van de boerlui. Er was een telefoontje met een vraag of de zwartkit kat van ons was. En mijn man had de telefoon dan beantwoord en die zei dat dat klopt. En die vroeg zich al af of de kat bij hun zat. Toen zei hij, ja, dat klopt, alleen niet bij ons, maar bij vrienden van ons in Den Haag. Ja, je bent heel verbaasd, maar je bent ook bezorgd, want je weet nog niet precies wat er gebeurd is. Het doch blikken dat Teun onder de motorkap kroept is van vreun van de boerlui. Die wien bij Arno bezitten. Zij zijn onderweg nog een keertje gestopt toen ze weggegaan waren. En toen hoorden ze wel gemauw. Maar ze dachten dat komt uit de struiken hier bij het desbetreffende tankstation waar ze een sanitaire stop hadden gemaakt. En vervolgens komen ze thuis en hoorden ze het nog steeds. En toen hebben ze de motorkap open gedaan. Ja, en toen was 112. En toen lag daar een kat. Toen lag daar een kat, zwart-wit. Ja, die lag daar heerlijk. Als ze de motorkap opendeden, daar rechts onder de motorkap, daar zit het zekeringenkastje en de ruitenvloeistof. Daar was hij heerlijk tussen gaan liggen en daar had hij blijkbaar de hele rit gelegen. Ik kon niet terugliften, dus dus ze zijn hem zelf eens halen, ja. Ja, het is helemaal naar Den Haag. En hoe wie Teun rond daar in Den Haag? Nou, heel relaxed eigenlijk. Want op het moment dat hij door de dierenambulance werd opgehaald, lag hij al te slapen in een kooitje. En hij vond het allemaal wel prima. Teun is weer zoen en wol thuis. Op ziek naar het volgende avontuur.